Vraag en er zal je gegeven worden. Zoek en je zult vinden. Klop en de deur zal voor je opengaan. Want ieder die vraagt zal ontvangen. En wie zoekt zal vinden. En de deur zal opengaan voor iedereen die klopt. Welke vader onder jullie geeft aan zijn kind een slang als hij vraagt om een vis? Of een schorpioen als hij vraagt om een ei? Zo slecht als je bent, je weet het goede aan je kinderen te geven. Hoeveel te meer zal de hemelse vader de Heilige Geest dan niet geven aan wie hem erom vragen? Ik zeg jullie, maak je geen zorgen over wat je zult eten. En ook niet over de kleding die je draagt. Want het leven is meer dan voedsel. En het lichaam is meer dan kleding. Let eens op de raven. Ze zaaien niet, oogsten niet en hebben geen voorraadschuur. Het is God die ze voedt. Hoeveel meer zijn jullie niet waard dan de vogels? Wie kan door bezorgd te zijn zijn levensduur verlengen? Als je zoiets kleins al niet kunt, maak je dan ook geen zorgen over de rest. Let eens op de lelies, hoe ze groeien. Zij kleden zichzelf niet. Maar zelfs koning Salomo in al zijn pracht ging niet gekleed als een van hen. Als God de wilde bloemen die zo kort bloeien al met zoveel zorg kleedt, hoeveel te meer zal hij jullie kleden? Oh, wat hebben jullie weinig geloof. Geef ons dan meer geloof. Als je geloof zo groot zou zijn als een mosterdzaadje en je zou zeggen tegen deze moerbeiboom, plant jezelf met wortel en al in de zee, hij zou je gehoorzamen.